Wat is nou het hoogtepunt van onze vier voetbalclubs uit de regio over het jaar 2009? Dat is nog eens een lastige vraag. Gelukkig hebben we nog één weekend. Goeiedag, dit is FC Rijnmond. Ja, het lijkt een beetje cynisch begin van deze uitzending, maar aan de andere kant, zoveel echte sportieve hoogtepunten waren er toch niet in het jaar 2009. Maar misschien komen we daar straks nog op te spreken in deze laatste uitzending van FC Rijnmond voor dit jaar. Jan-Dirk Stouten is wel aanwezig vanzelfsprekend, maar de plek tussen ons in is leeg, Jan-Dirk. Dat heeft er alles mee te maken dat wij Leo Beenhakker eerder deze week spraken. Hij kon er vandaag niet bij zijn en zou vandaag als analist bij ons optreden. En om toch maar alvast een beetje de mensen warm te maken voor Leo Beenhakker, wat is het meest opvallende wat jou betreft dat hij heeft gezegd? Hij had een prachtig verhaal over de kleine jongen, een arme kleine jongen uit Rotterdam-Zuid, die zich voornam ooit iets te worden in de internationale voetballerij. Dat lukte, later was hij trainer van Real Madrid. Hij legt prachtig uit welke weg hij daarvoor heeft moeten afleggen. En wat opvallend is, althans opvallend, er wordt zeker in deze regio wel eens getwijfeld aan het feit of Beenhakker nou een acteur is of een man die de dingen meent die hij zegt. Want ik ben komt overal altijd thuis. Ja, maar ik ben er na deze week, toen ik hem lang heb gesproken, echt van overtuigd dat de liefde voor Feyenoord oprecht is. Goed, een gesprek dus in drie delen met Leo Beenhakker. Verder hebben we ook nog de week en een terugblik op ons analistendiner van deze week. Maar eerst Leo Beenhakker. U bent de laatste trainer die met deze club kampioen werd in 1999. Ja. Bent u daar vooral trots op of zegt het eigenlijk veel meer over de status van deze club? Allebei. Ik moet zeggen dat ik heb gelukkig ook in mijn carrière een paar dingen gewonnen. En dat wat in 1999 gebeurde en in je eigen stad op de Goalsingel staan, dat is absoluut het hoogtepunt. Daar kan, en dat zeg ik met alle respect, geen kampioenschap van Madrid tegenop of wat dan. Echt niet? Nee, echt niet. Dat is opvallend dat u dat zegt. Nou, nee, niet opvallend. Ik wil alleen maar zeggen dat dat is ook fantastisch en dat heb ik ook heel bewust en intens meegemaakt. Alleen dit blijft hangen. Dit staat gewoon vast op je harde schijf en dat raak je dus nooit meer kwijt. Omdat ik het nog gewoon, ik zie gewoon de hele film nog voor me. Van die wedstrijd en wat daarna gebeurde en de Goalsingel en de avond dat we weer wat meer bij elkaar waren enzovoort. Ik zie alle details nog steeds heel helder van wat er allemaal gebeurd is. En dat heb ik bij Madrid heb ik een algemeen vaag beeld van. En het was fantastisch, want hier staat de Plaza Mayor en er staan 150.000 van die mafkezen en een geweldig feest natuurlijk. Mm-hmm. Maar dit is nee. Dus het is wat dat betreft is het dubbel. Het is iets wat de meeste indruk op me heeft gemaakt in mijn carrière, in positieve zin. Ja, en tegelijkertijd zegt het inderdaad wat over Feyenoord. Ja, dat een club als Feyenoord dus nu 10 jaar daar al op heeft gewacht. En hopelijk duurt het nog maar 11 jaar of 12 jaar. Ik ben de eerste om ontzettend blij te zijn als Mario Mastocchi overneemt wat dat betreft. Dat is dus Leo Beenhakker. We gaan hem nog 2 keer horen in deze uitzending. En we gaan het in het volgende gesprek vooral hebben over het jaar 2009 en het vertrek van Leo Beenhakker uit Polen. Maar nu eerst de week. Nou, in Studio Voetbal leek zondag alles te mogen. Maar heel erg leuk vond bondscoach Bert van Marwijk de opmerkingen van Hugo Borst in elk geval niet. Jij bent gewoon heel slecht geïnformeerd. Nee, jij jokt. Je moet echt op je woorden gaan passen nou. Nou, helemaal niet. Je lippen beginnen te trillen. Ik ben er niet voor de nuance, Bert van Marwijk. Je moet echt ophouden, jij. Hugo Borst is al 47, maar hij gedraagt zich nog veel jonger. Afgelopen zondag bijvoorbeeld, een jaartje op 40. Ten koste van alles wilde Borst zijn gelijk halen. En als je dat dan niet krijgt, dan is die persoon al snel een jokkebrok. Nee. Een Spartaan die deze week positiever in het nieuws kwam was Kevin Stroopman. Hij werd maandag gekozen tot Rotterdam Sporttalent van 2009. Dik verdiend, want Stroopman is gewoon met afstand het allerbeste talent uit de jeugdopleiding van Sparta. Jokkebrok? Nee. Jij bent gewoon heel slecht geïnformeerd. Oké, Valkenburg en Viergever zijn ook goed. Mogen zij volgend jaar winnen? Als er een verkiezing was voor miskoop van het jaar, zou Romano Denneboom zeker genomineerd zijn. Gelukkig voor Sparta hadden ze hem alleen maar gehuurd van FC Twente. Het verhaal is bekend. Sparta beleefde meer ergernis dan plezier aan de aanvallen. Op de eerste training al zag trainer Frans Adler een vatsige rechtsbuiten die luisterde naar de naam Denneboom. Misselijke opmerking natuurlijk. Je moet echt op je woorden gaan passen dan. Lichtelijk corpulent dan. Denneboom nam het ook niet zo nauw met de discipline.
Na een eerdere waarschuwing vond hij het ook niet nodig om zijn gedrag aan te passen. Een streep onderzetten of iets afsluiten, dat doe ik niet. Voor mij is er niks veranderd. Ik ga gewoon verder hoe ik bezig was. Sparta stuurde Denneboom woensdag per direct terug naar Twente. Maar daar is hij ook niet meer welkom. Het spijt me, maar ik moet hem toch echt even maken. Dat wordt een hele eenzame kerst voor Romano Denne. Je moet echt ophouden, jij. Sluiten we af met iemand die graag een geziene gast is op feesten en partijen. Naast analist in FC Rijnmond en verslaggever op Radio Rijnmond is Jan-Dirk Stoute tegenwoordig ook te boeken als zanger. FC Rijnmond heeft exclusief de primeur van zijn nieuwste single. Ik ben verliefd op het meisje van de oliebollenkraam. Ritsi bier, ritsi ba, ritsi boom. Als ik haar zie, dan gaat mijn hart steeds sneller slaan. Ritsi bier, ritsi ba, ritsi boom. Zag haar op de kermis, ze laat me nooit meer los. Toen ik haar zag, ja, toen was ik de klos. Ritsi bier, ritsi ba, ritsi boom. Ja, die ben jij. Loke trucs zijn hier uitgevoerd, Gert. Nee, dit is een soort lookalike van jou. Ik heb geen idee wie dit is, deze man. Maar ik zou hem maar eens proberen te ontmoeten, want jullie hebben samen heel veel gemeen. Hij kan beter zingen dan ik. Ja, dat... Wat is dit? Ja, ik kom hier nooit meer overheen, denk Oké, goed. Hey, Romano Denneboom. De grap is al gemaakt net in de week. Ja. Hij moet terug naar Twente, daar willen ze hem ook niet meer. Maar het is logisch, hè? Een interview van collega Ruud van Dos met hem een week geleden heeft de druppel... Was de bekende druppel in de emmer bij Sparta. Wat is er, Gert? Ja, zullen we maar naar Benno gaan kijken? Ja. Nou ja, en die jongen heeft zich onmogelijk gemaakt. Grote miskoop en wegwezen. Ja. Dan moet Sparta een belangrijke wedstrijd spelen in Waalwijk dit weekend tegen RKC zonder de eerste doelman. Ja, het is een erg belangrijke wedstrijd. De Liga kan daar niet spelen. Varkenvisser gaat een kans krijgen. Sparta heeft een hele goede fase gekend in deze competitie. Maar moet nu punten gaan pakken, want het gat naar de ploegen onderin is erg klein aan het worden. Ja, dan even naar Van Marwijk en Borst. Was het amusement? Het geval van live televisie is mooi, maar het kan ook heel stuitend zijn. Ja, was het amusement of tenenkrommend? Wat vind jij? Ja, ik ben een fan van Hugo, dus ik kan het wel waarderen. Ook. Van Bronckhorst heb ik er vandaag over gesproken. Die mag echt een mening hebben. De aanvoerder van het Nederlands elftal ging vooral in op de onrust die dit heeft veroorzaakt binnen Oranje. Sneijder heeft gezegd, er wordt blijkbaar vanuit de boezem van Oranje gelekt naar media. Dat kan niet, ik eis een groepsgesprek. En Van Bronckhorst, aanvoerder van het Nederlands elftal, steunt dat. En die wil zo snel mogelijk met elkaar om tafel, zei hij vandaag. Maar daarmee zeggen ze indirect ook dat het wel eens zou kunnen kloppen, wat Hugo zegt. Ja, dat maakt, als er wordt gelekt... Maar dat maakt eigenlijk niet meer uit. Hè? Als de hoofdpersoon in kwestie, Sneijder, dit vervelend vindt en zegt dit is een hindernis... op weg naar een succesvol WK, ja, dan maakt de waarheid niet meer uit. Dan moet je met elkaar op tafel. Misschien ga ik er wel een liedje over maken. Ja, dat lijkt me een goed idee. Hey, nog nieuws bij Feyenoord? Ja, Roy Makaia, die gaat spelen. Weet hij al sinds afgelopen dinsdag van zijn trainer Mario Been. Hij mag in de spits gaan spelen. Thomasson erachter. Als je praat over nieuws, is het toch tamelijk opvallend. Althans, opvallend. Erwin Mulder gaat in de winterstop niet naar Excelsior. Hadden we met z'n allen wel verwacht. Maar gezien de blessure van Darlay... wil Mario Been Mulder er gewoon bijhouden. En Bruins zit morgen niet bij de selectie tegen Willem II. Hofland naar Aken? Moeten we ja, even wachten. Dat wordt gesuggereerd. Contract loopt nog een jaar door, na dit seizoen bij Feyenoord. Maar dat hij nog kan voetballen en nog van waarde kan zijn, hebben we gezien in Heerenveen vorige week. Wat is er nou? We gaan van onze zanger Jan-Dirk Stouten naar de interviewer Jan-Dirk Stouten in gesprek met Leo Beenakker. Meneer Beenakker, is er iets in 2009 dat u geraakt heeft? Ja, natuurlijk. Ja, gelukkig wel. Wat dan? Nou, 2009, mijn afscheid in Polen is niet zo leuk geweest. Niet zozeer dat ik dat het beëindigd was, maar de manier waarop is nogal denigrerend geweest. Ja, en dat heeft me best geraakt. Op een gegeven moment denk je dat je, als je 45 jaar in deze pool van je lijf bezig bent, dat je alles hebt meegemaakt. Maar dat bleek dus niet het geval te zijn. Want u werd live op televisie ontslagen, zo ging het ongeveer? Ja, we stonden beide voor een verschillende camera, ongeveer 3 meter van elkaar af. En terwijl ik over de wedstrijd stond te praten met de ene verslaggever, stond hij voor de andere, bij de andere, ja. Ja. Had een beetje lang happy hour gehad, dus dat kan gebeuren. Bent u een emotioneel mens, van nature? Ik ben vreselijk emotioneel, ja. Ik ben emotioneel en ik ben temperamentvol, ja. Ik heb wat dat betreft
Ik heb in totaal nu, 10 jaar in een Latijnse cultuur gewerkt. 7 jaar Spanje en 3 jaar Mexico. En ik moet zeggen, daar voel ik me het meeste thuis. Ik voel me daar zo plezierig bij, omdat je in die cultuur kun je ook je emoties kun je ook tonen. En je kunt volledig jezelf zijn. Terwijl hier al gauw iets is, zeker in het begin, van joh, doe nu zo gek en doe gewoon en dit. Maar mensen zijn heel puur, heel natuurlijk in die cultuur. Het is gewoon heel normaal. Iedereen accepteert als fan zijnde dat je staat te huilen een keer of wat dan ook. Er zal niemand dat raar vinden of wat dan ook. En daarbij, ik ben nogal, het wordt nu natuurlijk wat minder, maar ik ben altijd nogal temperamentvol geweest. En dat heb je daar dus ook. Ik bedoel, die mensen hebben het hart op de tong en die flatsen er alles uit op zo'n moment. Heeft dat ook wel eens in uw nadeel gewerkt in uw carrière, dat temperament en die emoties? Ja, ongetwijfeld. Ik heb daar geen voorbeeld van, maar dat zal ongetwijfeld wel eens, Ja, niet voor jezelf, maar misschien dat niet alle mensen daarmee om kunnen gaan. Andere mensen daar niet mee om kunnen gaan. En daar op een verkeerde manier op reageren. Dat misschien niet kunnen relativeren op dat moment. Dat ze niet in de gaten hebben wat je gemoedstoestand is. Dat zal ongetwijfeld. Ja. Maar over het algemeen reageren mensen er wel goed op. Omdat je dan op dat moment bent wie je bent. En ik bedoel, je bent echt op dat moment. En dat vind ik nogmaals zo heerlijk van mensen die zo zijn. Ze zijn puur, ze zijn echt wat ze zijn. Ze spelen geen toneel. Is dat misschien wel wat u aanspreekt in Mario Been? Want jullie hebben die band. Ja, het is een beetje raar om te zeggen, maar ik herken van mezelf heel veel in Mario. Ja, en dat zal waarschijnlijk andersom ook zo zijn. Dat kan ik niet beoordelen, dat moet je aan hem vragen. Maar ik herken veel van hem. Ik bedoel, ik heb hem dus vanaf zijn 12e jaar meegemaakt. Ik weet waar hij vandaan komt. Ik kende zijn ouders, ik kende zijn achtergronden enzovoort. Want ik heb altijd geprobeerd me daar ook een beetje met mijn spelers, toen ook al met name met jeugdspelers, om daarin te verdiepen enzovoort. Dus wellicht schept dat een band. Ja, dat kan. Maar ik weet dat we vanaf het begin, toen hij 12 was, wat ik zei, in 76. En ik was intussen midden 30. En dat we vanaf het begin altijd een goede band hebben gehad. En dat we ook altijd heel direct en heel, zelfs toen al, toen hij 12, 13 jaar was, hij reageerde altijd heel primair en heel direct en heel spontaan. Ja, en ik hou daarvan. Bent u zijn coach? Nee, ik ben niet zijn coach. Nee, dat heeft hij niet meer nodig. Mijn belangrijkste taak is om voor hem de meest binnen de mogelijkheden van Feyenoord de meest ideale werkcondities te creëren, dat ik hem daarbij kan helpen. En automatisch kom je ook op dingen te praten waarvan je zegt van, hey, goed, het is wel eens aardig als je iemand hebt die wat meer ervaring heeft en die op bepaalde momenten, met name als je als trainer keuzes moet maken, want dat is het allermoeilijkste wat er is, altijd maar weer keuzes moet je maken, elke dag maar weer. Dat je daar een iemand hebt die ook eens een keer daar wat over kan zeggen. En mijn belangrijkste motivatie is naar hem toe. Ik geloof ontzettend in die jongen als toptrainer. Hij heeft alles in zich. Is hij dat al? Nee, die status, nee. Ik heb het over, dan heb je het over een status dat je ook dus internationaal op een gegeven moment aan de weg getimmerd hebt. Dat geloof ik. Dan zit je in de situatie advocaat, Hiddink, noem ze maar op allemaal. Ik kan er wel meer noemen. Maar dan, nee. Maar hij is wel op weg en hij heeft alles in zich. En ja. Mijn drijfveer is de mens Mario Been. Het spontane, transparante gozertje, waarbij je precies weet wat je aan hem hebt. En het feit dat ik ontzettend in hem geloof als trainer. Ja. Dat was het tweede deel van het gesprek dat Jan Dirk had met Leo Beenhakker. Een gesprek dat vooral ook ging over Mario Been. Straks gaan we het nog hebben over Feyenoord en de manier waarop Beenhakker is gekomen als ventje van Zuid tot de man die hij nu is. We gaan nu terugblikken op ons analistendiner dat wij eerder deze week hadden. We hebben al die mensen die hier zaten gevraagd, kom nou eens bijeen met ons, eet wat. En natuurlijk hebben we ze ook een aantal vragen voorgelegd. Hier komt-ie.
De kerstgedachte laat ons van Radio en TV Rijnmond niet los. Daarom kwamen we deze week samen in het bekendste restaurant van Rotterdam. Om daar met vele bekenden uit de voetballerij het jaar 2009 feestelijk af te sluiten. De wedstrijdanalisten, presentatoren van het radioprogramma Met Wie en de talkshowgasten werden bedankt voor hun inzet. En we legden de heer een aantal vragen voor die direct betrekking hebben op de profclubs die door ons zeer intensief worden gevolgd. Bij Feyenoord blijft men dromen van sportief succes. Maar is dat niet een beetje naïef met een schuld van tientallen miljoenen? Nee. Ik vind dat iedereen dromen mag hebben. Ik denk dat er een goed plan ligt nu bij Feyenoord. Ze zullen ongetwijfeld geleerd hebben uit het verleden. Ja, de financiële situatie is zorgelijk, maar ja, ik denk met Leo Beenhakker en zijn netwerk, dat hoor ik overal, dat er toch wel wat oplossingen moeten komen. Dus ik heb volle vertrouwen dat het goed gaat komen met Feyenoord. Ik denk dat met Mario Been zijn ze een perfecte weg ingeslagen. Feyenoord speelt beter dan dat ze de laatste jaren gedaan hebben. En die gaan nog beter spelen, want het nu een goede mix gaat komen tussen oud en jong. Ik denk dat wij een technische staf hebben die ook het van het onmogelijke best wel iets mogelijk kan maken. Ik heb er wel alle vertrouwen in. Sparta nam deze week afscheid van Romano Denneboom. En dat al na 4 maanden. Had de Kasteelclub meer geduld moeten hebben met de huurling van FC Twente? Ik vind ja. Ik denk het wel, ja. Zeker deze tijd heb je heel veel aan Denneboom. Volgens mij moet ik ja en nee zeggen, maar ik vind het heel lastig. Als ze mij te huur aan zouden bieden, hoef ik hem niet te hebben. En voor mij is het een speler waar best wel wat uit te halen valt. Een belemmering voor de ontwikkeling van jongens als John, Godé. En andere, Duarte. Uiteraard moet het ook van de speler zelf komen. Maar als club denk ik niet dat je over 1 nacht ijs moet gaan en zeggen als een paar dingetjes tegenvallen dat je afscheid moet nemen van de speler. Sparta is goed voorzien met Duplan, Poupon, Baudoul en daarachter die twee die ik reeds genoemd heb. Excelsior is het opleidingsinstituut van Feyenoord. Maar welke speler is op dit moment al goed genoeg voor de stap naar de Kuip? Niet één. Ik denk niet één. Nou, ik denk Banjar, dat je die bij Feyenoord heel goed kan gebruiken als rechtsback. Ik denk Erasmus. Ik heb pas geleden alles iets zien spelen tegen Dordrecht. Die maakte een hele frisse, snelle indruk. Zuid-Afrikaan Kamayele, als ik het goed zeg. Oh, dat lijkt mij een jongen voor de toekomst wel. Colwijk. Fernandes. Ik ben de eerste 5-6 wedstrijden erg onder in de kraak van Kamayele. Nokotio. Oeh, ik denk Keur met Erasmus. Ik denk dat er wel een 3-4-tal jongens in aanmerking gekomen om door te breken bij Feyenoord. FC Dordrecht wil graag door met Gert Kruis. Moet de trainer dat willen? Of is hij toe aan een stapje hogerop? Ja, altijd. Dat kun je beter een andere vragen. Dat bewijs daarvoor kan je pas krijgen als hij een hogere stap gaat doen. Dan is het wel of niet slagen. Als hij van Ajax had gewonnen, had dat al in werking geweest. Dat weet ik wel zeker. Als Gert Kruis het naar zijn zin heeft. En je kan het voorbeeld volgen als bij Arsenal met Arsène Wenger, waar een trainer meer dan 10 jaar trainer is en waar de club steeds meer progressie maakt, dan vind ik zeker niet dat Gert Kruis een nieuwe uitdaging moet zoeken. Ik hoop dat Dordrecht een stap hoger op gaat en dat hij daar mee kan gaan, maar ik denk wel dat hij een stap hoger op zou kunnen maken. Zo, de mening van onze voetbalkenners is duidelijk. Maar wie verdient nu de titel analist van het jaar? Ja, ik kan niet zeggen ik, hè. Ik moet altijd wel lachen om Rob Jacobs. Ik denk toch Atemos. Ik vind dat Atemos het wel leuk doet. Hetgeen wat hij aan ervaring heeft, dat zou ik graag ook nog eens mee willen pikken op wat voor manier dan ook. Ja, je hebt natuurlijk hele goede Atemos, Joop Hiel. Ja, er zijn zoveel goede, maar ik denk Ronald Graafland. Is toch een van de betere analisten. Ik heb een keer geluisterd naar hem. Hij zegt hele zinnige dingen. Bij uitstek Atemos. Ik denk dat hij dan het meest compleet is als analist. Dat is alleen een compliment. Dat vind ik wel leuk. En ik moet ook zeggen dat ik doe dat voor heel veel zenders. En ik moet zeggen, vanuit de grondgedachte van het voetbal, zoals jullie ook werken, brengt Rijnmond mij het meeste plezier. Wat vind jij, Jan-Dirk, Atemos? Ja, dat is wel een man die het is goed om hem erbij te hebben, zeg maar. Het is toch een man die in 88 een Europacup won met een kleine club, KV Mechelen. En ik heb samen met hem Vitesse Feyenoord mogen doen voor de radio. Ja, en het is wel fijn om iemand naast je te hebben die binnen 3 minuten ziet hoe zo'n wedstrijd zich ontwikkelt, hoe het tactisch staat. Dus het is een absoluut leuk om met deze man te mogen werken. Ja, het is ook zo. Wij zijn toch redelijk beperkte luidjes. Wij moeten vertellen wie de bal heeft. Ja, jij scoort. Vertellen waarom. Ja, maar ja, goed. Als je natuurlijk op dat niveau hebt gewerkt, dan heb je meer kijk op dan wij. Zo reëel moeten we zijn. Zo, dat is nog eens een harde uitspraak voor
het eind van het jaar 2009. We gaan terug naar het gesprek dat Jan-Dirk had eerder deze week met Leo Beenhakker. En dan gaat het vooral over die weg die Beenhakker heeft afgelegd als klein jongetje naar de top. Wat is uw persoonlijke drijfveer om elke dag nog met deze sport bij deze club bezig te zijn? Waarom doet u dit nog? Omdat ik het vreselijk leuk vind. Kijk, ik moet realistisch zijn. Ik heb een van de consequenties van het voortijdig eindigen van Polen, dat realiseerde ik me later pas, een paar dagen later pas, dat eigenlijk dat je dan zegt van ja, dit is eigenlijk het einde van op het veld staan. Want ik moet ook heel realistisch zijn, er komt een keer een eind aan. En daar ben je dan een paar dagen mee aan het worstelen, want ja, het is je leven geweest. En het mooiste van dit vak is gewoon elke dag weer met die eigen heimers op het veld te staan. Dat is het mooiste wat er is. Maar daarnaast zeg ik van ja, ik wil nog graag in het voetballen blijven, want het voetbal is mijn leven, al 45 jaar, en ik kan dus niet zonder. Nou, en als je dan ook nog op een gegeven moment een bijdrage kan leveren, in dit geval dus in het management van een club die eigenlijk los van de professionele kant, maar emotioneel gezien het meest dierbaar is. En je hebt dan ook nog de illusie en het idee dat je een trainer kan helpen waar je punt 1 een hele goede relatie mee hebt en waar je dus erg in gelooft. En dat je ook nog een keer denkt dat je samen met hem Feyenoord weer op een bepaald niveau kan krijgen. Ja, dan is het gewoon weer de uitdaging. Elke keer maar weer de uitdaging. Heeft u iets te bewijzen voor uzelf of niet? Voor mezelf heb ik niks meer te bewijzen. Voor de buitenwereld? Ja, ik vind de buitenwereld, ik ben niet bezig met de buitenwereld. Ik heb, als je ziet waar ik vandaan kom vanuit mijn jeugd en waar ik ooit en hoe en waar ik ooit begonnen ben, dan ja, dan ben ik daar uitermate dankbaar en gelukkig voor wat ik allemaal heb kunnen doen al die 45 jaar. En ik moet zeggen dat ik vind het niet zo interessant wat andere mensen van mijn carrière denken. Het is wel mooi wat u zegt, hè? Van, ik weet zelf waar ik vandaan kom in mijn jeugd. Ja. Hier een paar kilometer vandaan. Ja, maar dat is had altijd die kleine jongen ooit kunnen denken dat hij belangrijk werd in het internationale voetbal? Nou, niet kunnen denken, maar hij wist al heel vroeg dat hij het wilde. Dat wist hij al heel vroeg, ja. Wanneer dan? Toen ik een jaar of 16 was. Toen wist ik het al, ja. Hoe kwam dat? Dat is een ongelooflijk verhaal. Maar het is echt, het is echt zoals het gebeurd is. Ik heb ooit het geluk gehad om in eind 50er jaren, ik weet niet meer precies wanneer het was, om met een buurman van me, die nam me mee naar Amsterdam. En die nam me mee naar de Europacup finale. Real Madrid Benfica, 5-3. Leo Horen, scheidsrechter. Met alle grote spelers, Di Stefano en Amancio en enfin, noem ze maar op. En toen heb ik gewoon, toen ik daar vandaan kwam, toen heb ik gewoon voor mezelf heb ik gezegd van daar wil ik ooit een keer bij horen. Ja. Het begint bij de wens. Ja. En zo'n wens wordt langzamerhand vertaald in daar moet ik ook ooit een keer bij horen. Hoe voelt het dan als je eenmaal in die trainingskamer in Madrid zit? Ja, fantastisch. De ogen gaan twinkelen. Fantastisch, ja, natuurlijk. Ik kwam er in 86, kwam ik er. En ik was er 3 weken en het is een historisch verhaal. En toen werd er op mijn deur geklopt. En toen werd heel voorzichtig de deur op een kier gezet en er kwam iemand zo kijken. En die vroeg heel netjes en beleefd in het Spaans of die binnen mocht komen. Ja, natuurlijk mag hij binnenkomen. En dat was diezelfde, Di Stefano. Waar ik in 58, 57, gang er 3 aan op, ademloos naar had zitten kijken in Amsterdam. En die klopte nu bij mij op de deur en die vroeg aan mij heel nederig en beleefd of die even binnen mocht komen. Want hij was intussen scout. Hij scoutte voor Real Madrid. Ja, en op dat moment heb je zoiets van, jongens, het leven is waard om geleefd te worden. En dat is een moment wat ik, dat zijn van die, je hebt altijd van die eikpunten in zo'n lange carrière. En ik zie het ook nog zo voor me, ik zie het nog precies wat hij aan had en alles. Ja, dat zijn, dan is het leven waard om geleefd te worden, mijn vriend. Ja,
de enige die dat op die manier kan, is toch echt Leo Beenhakker. Hè? En nu maar hopen dat het jaar 2010 ons veel gaat brengen met Beenhakker en Been aan het roer. Ja, ze moeten volop aan de bak. Hè? Ze hebben geen middelen, geen financiële middelen. Moeten echt op het netwerk van Beenhakker gaan aansturen. Moeten creatief zijn, moeten spelers halen die eigenlijk geen geld kosten. De opgave is groot. Ja, we gaan afsluiten al hier. We hebben geen wedstrijd van Excelsior dit weekend. Die is afgelast. Wel hebben we RBC Dordt, Feyenoord Willem II en RKC tegen Sparta. En dan natuurlijk nog komende dinsdag Feyenoord tegen AZ in het KNVB Beker Toernooi. We sluiten het hier af. Moet nog even melden dat ook Sparta natuurlijk dinsdag in actie komt in het Beker Toernooi. En dat is uit bij de Baronie, de amateurs. Dank voor het kijken, een heel jaar lang. Dankjewel Jan Dirk. Ga je vanavond optreden? Is natuurlijk ik heb nog een snappel in een carnavalstent in Brabant. Kijk. Ik zing ook, hè? Dat is bekend. Sinds we weten niet waar het is, maar is vast te googlen op internet. Dames en heren, maak er mooie dagen van. Een mooi sportweekend en heel graag tot volgend jaar. Een kerstwens. Ja, ik ben niet. Ik geef niet zo om wensen. Het is me een genoegen om u al een fantastische feestdagen te wensen. Maar kerstmis moet altijd over gezondheid gaan, geloof ik. Nou, ik hoop dat iedereen een fijn kerstfeest heeft en dat iedereen gezond blijft. Ik hoop dat ieder in een hele goede gezondheid, want dat staat bij mij altijd voorop, goede gezondheid, veel geluk en met elkaar veel warmte zal beleven tijdens de feestdagen en het nieuwe jaar. Voor iedereen heel veel gezondheid, heel veel geluk en dat we maar opnieuw een heel mooi jaar mogen beleven. Het is heel clichématig, maar ik wens iedereen volgend jaar gezond weer op z'n morgens. Namens Sparta wensen we uiteraard iedereen een hele goede kerstdagen. En alvast een heel voorspoedig en hopelijk ook voor Sparta gezond en succesvol 2010. Ik hoop voor iedereen een ongelooflijk fijn kerstfeest. Waarin je ongelooflijk van kan genieten. En waar je met elkaar mooie dromen kan maken. En ook hele mooie reële doelen kan stellen. Dan stel ik de hoop dat er de komende jaren, en zeker het komende jaar, financieel voor ons wat rooskleuriger uit gaat zien. Dat geeft rust aan ons, maar ook aan onze supporters en alle mensen die fijn het mijne zijn. Nou, ik hoop dat iedereen in alle dagen weer op zal staan met een goed gevoel richting het voetballen, ook als je verloren hebt. En dat we daarmee de hele voetbalsport gezond houden. En dat publiek en alles sowieso heel graag in stadions komt. Ik wens iedereen een prettig kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar. Geniet ervan en denk onder de kerstboom wellicht ook eens een keer nog even aan Feyenoord. Dat we hard bezig zijn om de weg weer omhoog te krijgen. Om u de komende jaren heel veel plezier te bezorgen in dit prachtige stadion. Veel plezier. En wat niet onbelangrijk is, dat je ook heel veel goeds aan de mensen naast je geeft. Want dat is toch kerst. Kerst, het nieuwe jaar, begin het goed. Liefde voor de mensen. Mwah. Lieve mensen, bedankt voor het kijken. En een prettige winterstop. Fijne feestdagen. Tot volgend jaar. Hey!